Een terugblik met de burgemeester. Het is vandaag 19 december. Dit is het PLMA-journaal. In deze laatste uitzending van het PLMA-journaal van dit jaar blikken we terug op 2014 met de burgemeester. Wat was 2014 voor jaar voor Venray? Wat kan volgend jaar beter? Bijna het eind van 2014, er zit weer een jaar op. Ik wil met u vandaag eigenlijk iets anders doen dan normaal. In plaats van dat we het over bepaalde onderwerpen gaan hebben, wil ik het eigenlijk over het afgelopen jaar eens hebben. Want ik ben heel erg benieuwd, wat vond u eigenlijk, laten we positief beginnen, het hoogtepunt voor Venray het afgelopen jaar? Nou ja, het jaar was in ieder geval heel enerverend. Dus we hebben ons niet hoeven te vervelen, laat ik het zachtjes uitdrukken. Ja, het hoogtepunt, ik kan er wel meer noemen, maar laat ik er eens... Mag ik er ook 3 noemen? U mag er 3 noemen. Ja. De gemeenteraadsverkiezingen, hoe je het ook draait of keert, dat was natuurlijk een heel belangrijk moment voor Venray. Want dat bepaalt hoe het toekomstige bestuur de komende 4 jaar eruit ziet. De samenstelling van de gemeenteraad, maar daaruit afgeleid ook de samenstelling van het college. Dus het was een heel belangrijk moment. Met een opkomstpercentage van 52% weken we niet echt af van wat we landelijk zagen. Het is natuurlijk wel een beetje mager, hè, dat net amper de helft van de kiesgerechtigden komt opdagen. Niettemin, het was een heel belangrijk moment, dus dat vind ik wel een hoogtepunt. Een ander hoogtepunt is wat kleinschaliger en wat aandoenlijker misschien. Dat was mijn optreden voor toneelvereniging Vreato in Vredepeel. Die hadden een toneelvoorstelling en vroegen aan mij of ik bereid was om een heel klein figurantenrolletje te spelen als burgemeester. Dus dat was ook, het typetje was een burgemeester, ik moest heel eventjes optreden. Dat was erg leuk, helaas door omstandigheden kon ik niet beide avonden optreden, maar slechts 1 van de 2 avonden. Maar dat was wel een hele leuke ervaring om dat eens te doen. En dan sta je toch eens op een andere manier in het leven. En de derde hoogtepunt, dat is heel recent, het was eigenlijk toen ik daarover nadacht vanmorgen, gisteravond. Gisteravond had ik samen met enkele andere medebestuurders een ontmoeting die ging over de paracommercie in Venray. Aanhangig gemaakt door Horeca, de Horeca Nederland, die dat op de agenda heeft gezet en ons heeft uitgedaagd om daar toch eens met de gemeenschapshuizen, de sportkantines en andere instanties over te praten van hoe is nu de horeca-component geregeld in onze gesubsidieerde instellingen. En dat was gisteravond, je kunt je daar van alles bij voorstellen, het had een hele vervelende avond kunnen worden, maar gisteravond was het een avond van, ik noem het dialoog. We hebben gewoon goed naar elkaar geluisterd en we gingen uit elkaar niet om zeg maar, de oplossing meteen bij de hand te hebben, maar om in ieder geval wat begrip voor elkaar te krijgen. En dat is gisteren heel goed gelukt. Ik denk dat alle standpunten goed zijn verwoord. We hebben nog geen stellingen ingenomen, maar er is gewoon naar elkaar geluisterd. In de geest van het dialoogprincipe. We hebben ook, vorig jaar zijn we met Venray in dialoog begonnen. Nou, wat ik gisteren zag was er een prachtig voorbeeld van. En toen dacht ik, deze formule zou je eigenlijk op veel meer plekken en op veel meer momenten moeten kunnen bewandelen. Gewoon een fase inlassen dat je heel veilig, zonder dat je al een vastgeroest of vastgeklonken standpunt hebt, naar elkaar kunt luisteren. En dat is vervolgens wel een heel goede startpositie om in een fase daarna samen te zoeken naar oplossingen. Ik denk dat we daar gisteren een hele goede basis voor hebben gelegd. En voor mij was dat wel een hoogtepunt waar ik ook, ik denk in het verdere bestuurlijke leven, in mijn eigen handel en wandel, nog heel veel aan kan hebben. Ja, want u zegt dat we in dialoog gaan, dat is voor u dan een hoogtepunt? Ja, dat klinkt heel raar. En God, is dat nou alles? Maar het in dialoog gaan is wat anders dan meteen zeg maar, in een discussie de conflictpunten onder het vergrootglas leggen. Dat is niet meer dan heel simpel eens naar elkaar luisteren. En dat doen we misschien bestuurlijk, maatschappelijk, in het verenigingsleven, in de straat, onderling, politiek. Dat doen we misschien nog niet vaak genoeg. Dat is wat ik daarvan heb geleerd. En dat vind ik toch, hoe simpel en aandoenlijk het ook lijkt, vind ik wel een hoogtepunt, ja. Nou ja, het is inderdaad een innoverend jaar geweest. Niet alleen maar hoogtepunten, ook dieptepunten. En wat had volgens u, als u dan terugkijkt op het afgelopen jaar, misschien anders gekund?
Ja, je moet aan het einde van het jaar ook durven leren van de fouten die je maakt of van de vergissingen die zijn begaan. Van de discussiepunten waar je misschien ook van kunt leren. Dus dat vind ik ook heel belangrijk. Nou, er zijn op dat punt ook heel veel dingen te melden. Als ik bijvoorbeeld terugkijk naar de politieke en maatschappelijke discussie over het thema Schouwburg, daar weten we nog van alles van te herinneren, dan denk ik dat we misschien ook daar, en daar heb ik zelf ook een rol in gehad, dus daar wil ik ook heel graag van leren, ook daar de dialoog wat hebben verwaarloosd en meteen in de standpunten zijn terechtgekomen. Daar had ik zelf misschien als burgemeester, als raadsvoorzitter, als collegevoorzitter, als staatsburger iets meer aandacht aan te kunnen schenken. En wie weet, denk ik bij mezelf, wie weet was de discussie dan anders verlopen. Tegelijkertijd, optimist als ik ben, heb ik wel het gevoel dat ondanks deze wat ingewikkelde discussie, we er wel met z'n allen op vooruit zijn gegaan. We hebben ervan geleerd. En bijvoorbeeld wat ik zojuist noemde als een van de hoogtepunten, de discussie, de dialoog over de parencommercie is één van de resultaten van die Schouwburg-discussie geweest. Dus het heeft toch ook positieve punten opgeleverd. En wat zou u dan anders hebben gedaan? Dat er dan meer ruimte was voor vraag en antwoord toen de tijd? Ik denk het wel. Ook meer de tijd moeten nemen om zeg maar die dialoogfase aan te gaan. In de raadsdiscussie hebben we als college ook aangegeven, ook wij hebben daar als college zijnde dingen gedaan die achteraf misschien anders hadden gemoeten. Nou, daar moet je ook van durven leren. Daar moet je je ook niet voor schamen. Dat moet je niet ook uit de weg gaan. Als je aantoont daarvan te willen leren, dan vind ik dat wel heel positief. Ja. En hoe heeft u zelf het afgelopen jaar ervaren als burgemeester? Ja, ik zei net in het begin al, het was een enerverend jaar. En met enerverend bedoel ik dat we heel veel punten hebben zien voorbijgekomen. Dat we ook niet hebben hoeven stilzitten. Per saldo denk ik dat het toch een heel goed en leerzaam jaar was, 2014. We moeten wel de kunst verstaan om ook de dingen die wat minder goed zijn gegaan, om die om te zetten naar iets positiefs. Daar kun je van leren. En laten we voorkomen dat we in 2015 weer de valkuilen ingaan waar we misschien in 2014 in zijn gegaan. Het was een tropenjaar. Hard moeten werken. Dat is ook helemaal niks om moeilijk over te doen. Daar ben je ook voor ingehuurd. Maar er zijn heel veel dingen gebeurd. Ook heel veel leerzame dingen. Dus 2014 zal bij mij zeker lang in mijn geheugen gegrift blijven staan. Het is natuurlijk ook een jaar waarin we buiten de gemeente Venray ook allerlei andere maatschappelijke ontwikkelingen hebben zien voorbij komen. In de nationale politiek, ook de internationale politiek, waar we toch ook heel wat problemen hebben op te lossen. Op het gebied van het milieubeheer hebben we ook een aantal dingen zien langskomen, gezondheidszorg. Dus ja, er is voor de mensheid, en dat klinkt allemaal erg hoogdravend, ook nog heel veel te doen. Maar laten we in Venray maar eens proberen daar begin mee te maken. Ja, en uw rol daarin als burgemeester, die loopt eigenlijk nog voor 1 jaar? Uw ambtstermijn loopt voor 1 jaar nog? Ja. En daarna? Wat dan? Daarna, ja. Nou ja, de rol van burgemeester. Er zijn wel eens mensen die denken dat een burgemeester alles kan en kan toveren. Dat is dus niet zo. Nee? Een burgemeester is ook maar een mens met beperkte mogelijkheden. Ik probeer naar eer en geweten die taak goed te vervullen. Ja, mijn ambtstermijn loopt nog 1 jaar. En dat betekent dat er binnen nu en een jaar gaat de herbenoemingsprocedure van start, zoals dat heet. En dat betekent dat de gemeenteraad een uitspraak moet doen over de vraag: willen wij de huidige burgemeester nog een aantal jaren in ons midden hebben? En dat gaat volgend jaar beginnen. En uit het feit dat dat gaat gebeuren mag je afleiden dat ik dat graag zal willen doen. Want u wil nog wel een aantal jaar voor Ja, Venray. zeker. Ik heb het heel goed naar de zin in Venray. Het is een fijne gemeente. Dus met de kennis die ik nu heb vanuit de werkelijkheid van vandaag zou ik dat graag willen doen, ja. En gaat u dan eens een keer naar Venray verhuizen? Ja, in wezen ben ik al naar Venray, naar Vredepeel verhuisd, zoals u weet. Ja, dat is een tijdelijke oplossing die ik heb moeten bedenken om toch in Venray, in de gemeente Venray te wonen. U weet dat de verkoop van de woning van de woonplaats die ik dus formeel heb verlaten, ja, dat gaat niet zo snel. Dat is wel een lastig punt in het geheel. Maar niettemin, als het even kan, heel graag, ja. En gaat u dan ook kerst en nieuwjaar vieren in Vredepeel of dat niet? Ten dele, maar niet helemaal. Dus ik ga ook veel op familiebezoek, want dat
komt er door het jaar heen helemaal niet van om met het gezin en met de vele broers en zussen die ik heb, om daar ook weer eens de verwaarloosde contacten wat op te rakelen. Dus in die zin zal ik mijn aandacht wat verdelen. Ja, want dan vraag ik me wel eens af, heeft u wel eens vrije tijd gehad het afgelopen jaar? Want als ik op Twitter kijk, bent u eigenlijk overal, ook in het weekend. Ja, maar dat zal het lot zijn van iedere bestuurder in het algemeen en burgemeesters in het bijzonder. Als burgemeester hoor je ook, vind ik, aandacht hebben voor wat zich in de samenleving voltrekt. Dus het zou helemaal niet goed zijn als ik alleen maar in het gemeentehuis mijn werk zou doen. En ja, alles wat buiten gebeurt in onze samenleving, als dat aan mij voorbij gaat. Dus ik vind het heel belangrijk om daar aandacht aan te schenken. En het is ook weer geen straf, hè, want alle dingen die hier buiten gebeuren, alle evenementen waar ik kom, alle bijeenkomsten, die hebben toch iets waar ik altijd weer van onder de indruk ben. De enorme positieve energie die er in Venray zit. En als ik zie wat mensen allemaal vaak op vrijwillige basis voor elkaar krijgen, dan kun je daar alleen maar heel veel van genieten en bewondering voor hebben. Dus ik doe dat graag. Ten slotte wil ik u eigenlijk vragen, nou ja, we doen dit programma eigenlijk ook voor de kijkers, voor de mensen uit Venray, of u een nieuwjaarsboodschap voor de kijkers heeft. Ja, een nieuwjaarsboodschap. Als je niet uitkijkt, heb je ieder jaar hetzelfde algemene praatje. Waar ik in 2015 op hoop, en dat sluit wel aan op waar we het eerder in dit gesprek over hadden, is dat we op allerlei verschillende niveaus die dialoog eens wat meer aandacht schenken en wat minder de loopgraven opzoeken. En ik bedoel daarmee dat we, als we eens beginnen met wanneer we een probleem hebben, gewoon eens naar elkaar te luisteren. Zonder dat we meteen zeg maar constateren dat we van mening verschillen, maar probeer eens gewoon te begrijpen wat een ander bedoelt als hij een probleem heeft. En probeer daar eens ook, zonder dat je meteen het conflict opzoekt, je eigen visie van, ja, wat is nou mijn probleem, daarnaast te leggen. Ik heb daar door de verschillende bijeenkomsten vorig jaar heel veel positieve dingen uitgeleerd. En het zou goed zijn als we dat ook wat breder kunnen vertalen naar het niveau van de straat, naar het niveau van buren die elkaar soms niet altijd even aardig vinden, maar ook naar het bestuurlijke niveau in de collegekamer, in de raadzaal, bij verenigingen, in de vergaderzalen. Als we dat eens zouden kunnen doen, dan zou het leven er misschien best wel eens wat aangenamer uit kunnen zien. En in heel veel problemen zitten geweldig veel mooie kansen en ook verscholen oplossingen, waar we toch nog heel veel plezier van zouden kunnen hebben. Ja, want u zegt dit natuurlijk niet voor niets, op basis van ervaringen denk ik. Ja. Heeft u dan het afgelopen jaar gemerkt dat er veel conflicten zijn geweest? Nou, de ervaringen put ik uit wat ik heb geleerd in het initiatief Venray in Dialoog. Dat is zeg maar een initiatief van een aantal vrijwillige mensen die gewoon de kunst van de dialoog wat proberen heruit te vinden. Daar heb ik zoveel van geleerd. En als je dat vervolgens vertaalt naar het werk van alle dag, dan besef je pas dat in dat werk van alle dag de dialoog wat verwaarloosd is. Dus zo moet je het eigenlijk zien. Hè? Vanuit de positieve ervaringen van Venray in dialoog denk ik dat we daar heel veel goeds uit kunnen putten. En dan de problemen die we hebben, de vraagstukken waar we voor staan, die zijn zo groot genoeg om de dialoog niet te verwaarlozen. En dat is mijn boodschap voor 2015 en dat is ook naar mezelf gericht, want ook ik kan nog veel leren op dat punt. Dus we moeten wat meer met elkaar gaan praten en niet meteen gaan schreeuwen. Ja, en begrijp elkaar eens en neem ook eens de tijd om gewoon de visie van een ander te verwerken, zonder dat dat meteen leidt tot een jullie, zullie, wij, zij en dat soort situaties. Nou, dank u wel. Graag gedaan. Voor de antwoorden wederom. Ik wens u alvast een hele fijne kerstdagen en een fijne jaarwisseling. Ja. En dan zien we elkaar volgend jaar weer. Ja, ik verheug me er weer op en ik wens u en alle kijkers precies hetzelfde. Dank u wel. Tot ziens. Tot zover dit PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Dan is er een korte winterstop. Op maandag 5 januari wordt weer gestart met het eerste PLMA-journaal van 2015. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Morgen wordt het iets kouder dan vandaag. Het blijft stevig waaien en er kan een enkele bui overtrekken, mogelijk met wat hagel. Het wordt 's middags maximaal 8 graden. Zondag is er veel bewolking met af en toe wat lichte motregen.
Namens het hele Peel en Maas TV-team wens ik u fijne feestdagen en alvast een gelukkig nieuwjaar.